Go ahead, warning shot. De discussie over beveiliging van Nederlandse koopvaardijschepen sleept al sinds 2008. Piraten teisteren vanaf dan schepen in de Golf van Aden en voor de kust van Somalië. NAVO-fregatten, waaronder Nederlandse marineschepen, worden ingezet om de piraten terug te dringen. In 2011 wordt ook het inhuren van een team mariniers mogelijk gemaakt. Maar de mariniers moeten lang van tevoren worden aangevraagd en zijn niet altijd beschikbaar. Hier bak wordt de macht geplaatst over. Ook zijn ze stukken duurder dan particuliere beveiligers. Een team van 11 mariniers kost 5000 euro per dag. Dus als je dan kijkt naar bijvoorbeeld een transit van Suez naar Fujairah, dat is ongeveer 10 dagen, kost dat 50.000 euro. Dat zouden wij kunnen doen voor minder dan een kwart. De mannen van dit Nederlandse maritieme beveiligingsbedrijf worden nu ingehuurd door rederijen buiten Nederland. Want ze mogen geen Nederlandse schepen bewaken. Een kamermeerderheid vindt tot nu toe dat het geweldsmonopolie bij de staat moet blijven. Vooral de Partij van de Arbeid lijkt onwrikbaar. Tineke Netelenbos van de Vereniging van Reders was ooit minister voor de PvdA. Dat mijn partij die gedachtensprong er niet wil of kan maken, vind ik ernstig. Te meer daar de Partij van de Arbeid toch voor de arbeiders op zee in de bres moet springen. Ik heb een gesprek gehad met de PvdA en die geeft bijvoorbeeld aan dat ze heel bang zijn voor de presidentwerking. Voor je het weet staan er mannen met wapens voor onze supermarkten. Nou, daar valt natuurlijk wel een en ander over te zeggen als je bijvoorbeeld ook kijkt dat je op open zeeën geen politie kan bellen. Dus je moet ergens de veiligheid vandaan halen. En daarnaast worden er volgens mij voor ambassades en dat soort dingen op dit moment ook private beveiligers gebruikt. Dus ik vraag me een beetje af tot in hoeverre die precedentwerking echt opgaat. Andere Europese landen zijn al overstag. Zij laten private beveiligers wel toe op hun koopvaardijschepen. We zijn echt het laatste land en dat heeft er in de praktijk natuurlijk ook toe geleid dat reders het gezeur ook zat waren, om het maar even plastisch te zeggen, en de vlag van het schip hebben gehaald. En zo gauw je een andere vlag erop zet, dan heb je geen last meer van het feit dat je geen private beveiligers meer kunt hebben. In de praktijk maken zelfs reders die onder Nederlandse vlag varen al gebruik van particuliere beveiligers. Niet aan boord, maar om het schip heen. Met andere woorden, ze doen het al op een andere manier met een klein bootje erachteraan. Ja, en daarom ben ik zo blij dat er nu een voorstel ligt om het goed te regelen. Ik vind dat je het goed moet regelen. Gecertificeerde beveiligingsbedrijven moeten voldoen aan strenge voorschriften. Over het algemeen proberen we het echte vuren proberen te ontmoedigen door eerst een aantal stappen door te lopen uit onze Rules of Force. Denk bijvoorbeeld aan flares of het tonen van wapens waarmee de piraten dus eigenlijk afgeschrikt moeten worden. Uiteindelijk heeft het dus twee keer geleid tot een waarschuwingsschot. Maar er zijn ook cowboys in de markt die het minder nauw nemen met de voorschriften. Als iemand van een beveiligingsbedrijf iets doet wat niet volgens de regels is, dan is er helemaal geen controle op. Ja, nou in de eerste plaats is het zo dat heel veel mensen hebben een telefoon waar ze foto's mee kunnen maken. En, daar hebben ze geen belang bij. Nou, dat is nou maar de vraag. Daarnaast is het zo dat wij vinden dat particuliere beveiligers op hun helm een camera moeten plaatsen, waardoor als er echt geweld gebruikt wordt, ze vastleggen wat er gebeurt. Als jullie over de schreef gaan, dan heeft zowel die kapitein als dat team aan boord er helemaal geen belang bij om dat te melden. En er is niemand die het ziet, dus die controle die blijft gewoon nieuw. Ja, ik vind het lastig om te spreken over hoeveel controle er wel en niet is. Wij hebben die standaard waar we ons aan willen houden. En naast het feit dat het wettelijk zo vastgelegd is, betekent dat wij er ons aan moeten houden. Sinds juli 2012 hebben piraten nog maar 25 aanvallen uitgevoerd in de Golf van Aden. Maar geen was succesvol. We zien wel dat er een enorme afname is in het aantal incidenten wat plaatsvindt in de Golf van Aden. Aan de andere kant zien we dan wel dat er veel incidenten plaatsvinden in bijvoorbeeld de Golf van Guinea of de Straat van Malakka. Het gevaar is dus nog niet volledig geweken. Dus in die zin, wij zien de vraag ook niet dalen.